daarna gaan we die kant weer in en dan gaan we daar weer in feite heen wandelen. Dan lopen we weer richting het huis. Dag, goeiemiddag. Ja. Hallo. Wat ben je aan het doen? Ja, we maken een kuiertje. Oh. Ja, dat doen we meestal op de middag. Ja. Want we moeten een beetje bewegen, hè? Want als we niet bewegen, dan is het niet goed, hè, Bas? Nee, dat vind ik ook. Ja. Dit ben Heid en zoon? Ja, Heid en zoon, ja. Bas en ik vinden het ook wel leuk om 's middags even te tennissen, maar dan moet het niet zo hard waaien als nu. En ik in de bal voort. Ja, dan gieten de bal voor. En dat willen we ook niet, hè? Dat is ook niet zo leuk. Dus, en als dat niet kan, dan gaan we altijd even wandelen. En hoe lang ben je in onderwijs? Ongeveer een uurtje. We wonen hier in Hoenskerk. En dan hebben we dit vaste rondje, want dan weet hij precies waar hij aan toe is. En dan zijn we zo op deze manier, hebben we een uurtje een kuiertje. Dat is belangrijk dat hij weet waar hij aan toe is? Ja, dat is echt heel belangrijk. Hij moet weten hoe lang het duurt. En voor hem is het ook belangrijk dat hij ook een beetje weet van waar hij aan toe is. En als ik een tochtje maak, het is allemaal onbekend, dan is toch de vraag, wanneer komen we weer thuis? Dan wordt het wat onrustig. Dan wordt hij wat onrustig, precies. Ja. En wat ga je in de hand? Nou, als wij dan wandelen, dan, als ik onderweg rommel tegenkom, dan neem ik het altijd mee. En Bas, ziet het echt van alles? Ja, we alle. Ja, maar die wil niet graag vieze handen maken. Nee? Nee, dus hij wijst het mij. Hij zegt, papa, daar ligt nog wat. Hou je dit van vieze handen? Ja. Hou je van vieze handen? Nee, zeker niet. Nee. Dat is niks, hè? Nee. Dus hij mij het oppakken en opruimen. Ja. Ja, precies. En waar hebben je met onderwijs oer? Ja, wat praten we over, hè? Ja. Ja, als wij onderweg aan het wandelen zijn, we praten ook niet heel veel, want dat is toch een kwestie van taal. Dan is er wat en dan probeer ik dat uit te leggen. Maar goed, zijn niveau is ook een beetje laag, dus het kent grenzen. Ja. Nu een goede relatie? Ja, Bas? We kunnen het samen goed vinden? Ja. Of wat denk je? Regelmatig even een beetje ruzie maken? Nee, zeker niet. Nee. Dat is een goede boon. Ja, we kunnen het goed vinden samen. Ja. En dan komt alle weekenden thuis. Ja. Dus en dan de ene weekend is hij bij mij en het andere weekend is hij bij de moeder. En dan gaat alles via een heel mooi vast patroon. Hij weet gewoon hoe zo'n... en nu vanwege de corona en de dagbesteding is dus iets minder. Op dat moment maak je er het beste van. En dat lukt wel, of niet, Bas? Ja. Nou, mooi dat je met Safai maar koffie kennen. Ja. En dat je met je mooie skin houden. Ja, daar ben ik ook blij mee. Nou, ik versteed ze nog even lekker opruimen dan. En nog een mooie dag.